De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u Christus. In die tijd zei Jezus tot de hoge priesters en de oudsten van het volk: wat denkt ge van het volgende? Een man had 2 zonen. Hij ging naar de eerste toe en zei: mijn zoon, ga vandaag werken in mijn wijngaard. Goed, vader, antwoordde deze, maar hij deed het niet. Toen ging hij naar de tweede en hij zei hetzelfde. Deze antwoordde: nee, ik wil niet. Maar later kreeg hij spijt en ging toch. Wie van de 2 heeft nu de wil van zijn vader gedaan? Ze antwoordden de laatste. Toen zei Jezus hun: voorwaar ik zeg u, de tollenaars en de ontuchtige vrouwen gaan eerder dan gij het rijk Gods binnen. Johannes kwam tot u en beoefende de gerechtigheid. Toch hebt gij hem geen geloof geschonken, terwijl de tollenaars en de ontuchtige vrouwen hem wel geloof schonken. Maar zelfs nadat ge dit had gezien, zijt ge toch niet tot inkeer gekomen en hebt ge hem geen geloof geschonken. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Onze samenleving is prestatiegericht. Je dient te scoren, niet alleen binnen het bepaald voetbal, maar ook op de werkvloer. En wie dat niet kan, staat niet alleen letterlijk, maar ook figuurlijk aan de zijlijn. Nog erger wordt het wanneer iemand buitenspel loopt, een scheve schaats rijdt, fouten maakt of zelfs de zaak willens en wetens bedriegt. Dan zeggen we: eenmaal fout, altijd fout. Wij als christenen worden ook uitgenodigd om te werken en het goede te doen. We dienen ons daarbij te houden aan de 10 geboden en wat men noemt de leer van de kerk. Maar ook wij christenen gaan in de fout, niet zelden ook willens en wetens. Hoe ga je om met de mensen die in de fout gegaan zijn? In de politiek is men vaak meedogenloos. Een politicus die fouten heeft gemaakt zie je zelden of nooit terug. En binnen een gemeenschap is het voor foute mensen ook uitkijken geblazen. En dankzij het computertijdperk verjaart ook niets meer. Tik een naam in en alles komt weer boven, ook na 10 jaar. De Bijbel sluit zich hier tot op zekere hoogte bij aan. De Bijbel zegt onder andere: ga niet om met hen die de geboden niet onderhouden. En waarom dan niet? Je kunt namelijk beïnvloed worden en meegesleept in een slechte gedrag. Ja, dat vind ik. Maar dat is slechts één zijde van de medaille. De eerste lezing toont ons vandaag de andere zijde. De profeet Ezechiel verzekert ons: indien iemand terugkeert van zijn slecht gedrag, dan zal hij of zij in leven blijven. En de apostel Paulus sluit daarbij aan en vult dat concreet in. Hij zegt: iemand die binnen de gemeente foute wegen gaat, moet je oproepen tot een ommekeer. En doe dat voorzichtig en omzichtig. Jezus zelf had een voorliefde voor zondaars. Hij ging uitdrukkelijk met hen om, opdat ze zich zouden bekeren en in hem vrede vinden. Maar dat alles is echter niet eenvoudig. Mensen die fouten maken laten vaak littekens achter bij anderen. Littekens die soms tot trauma's kunnen uitgroeien. En dan lijkt een weg terug bijna onmogelijk. De vergeving echter waarover de kerk spreekt, wordt niet voor niets de christelijke vergeving genoemd. Jezus Christus is hierin niet alleen de leraar. Hij gaat ons voor op de pijnlijke weg van vergeving en verzoening. Sterker nog, hij maakt die weg mogelijk. En daarover spreekt de heilige apostel Paulus vandaag in de tweede lezing. Hij roept op tot eensgezindheid. En die eensgezindheid bereik je alleen door vergeving en verdraagzaamheid.
En na die oproep geeft hij het recept aan, opdat die moeilijke opgave mogelijk zou worden. Hij zegt, die gezindheid moet onder u heersen, welke Christus Jezus bezielde. Maar hoe ziet die gezindheid er dan uit? Het is de type beweging die schuilgaat in de menswording. Hij die zetelde aan Gods rechterhand, nam bij zijn geboorte genoegen met een voederbak. Hij die één is met de Vader en de Heilige Geest, werd als pasgeboren baby vluchteling. Hij werd aangevallen, vervolgd, uitgelachen. Uiteindelijk werd hij verraden, verloochend en veroordeeld tot de dood op een kruis. Jezus heeft al die onrechtvaardige vernederingen die hij van anderen te verduren had, vrijwillig verdragen. En hij deed dat vanuit de kracht van de liefde. En die liefde putte hij bij de Vader door de Heilige Geest. Welnu, die liefde bleek zo sterk dat zelfs de grootste vernederingen uiteindelijk op hem geen vat hadden. Hij onderging ze. Hij voelde ze tot de dood erop volgde. Maar dan zonder haat, wrok of nijd als gevolg. De liefde die Jezus bij God putte, had namelijk het laatste woord. Bij zijn verrijzenis draagt hij dan ook geen littekens, maar glorievolle tekens. Welnu, die Jezus mogen we hier in deze viering beluisteren en ontvangen. Durven wij vanuit de ontmoeting met de levende Heer zijn vredelievende gezindheid overnemen? Durven wij onze vernederingen te ondergaan in de overtuiging dat ook deze door de bevrijdende liefde van Jezus bijdragen aan de verlossing van ons mensen? Want de vernedering waarover Paulus vandaag spreekt, onderging Jezus niet als kwam er een verschrikkelijk noodlot over hem. Nee, zegt de Bijbel, uit vrije wil heeft Jezus zich overgeleverd. In hem is ons leven, onze bevrijding en daarmee onze verrijzenis. Dat wij dan ook in navolging van de tollenaars en zondaars hem geloof schenken, om met hen binnen te kunnen gaan in het rijk Gods. Amen.